Ja, van wanneer af het ik een ouwe om te record? Die Shandy liegt. Het is soms niet, like mijn phone zei, Shandy die zei. Ik had die phone zei poes. Lekker na. Ja, nee. Ja, van ik smaak je met vlees niet meer, man. Dat wil ik nog en die leeg is. Ai, die zak is. Oh, die is nog van de gang. Smaak me ook al hotdog gaan kopen, maar dat is nog een krap. Hey, laatste minuut voor die shows, jongens. Check, die bak is ook klaar. Hey, die bak is leeg. Jullie hebben nog nooit die bak zo gezien. Wat ik nog bij die lijn was in, hè. Bij die andere lijn, jullie hebben gezien hoe die bak zakt. Time by time, ik jullie timestamps gaan geven om te zeggen. 8 reis is zo, 10 reis is zo. En die plek is vol papieren. Dat is die shops. Is die shops. Ik smaak me een hotdog gaan kopen. Maar like, ik zie niet meer zali niet. Dat is een favorite zali van mij wat ik altijd een hotdog gaan kopen. Ik is gaan kraken. Ik is rever. Nou die chak, die mouchak het gaat besluiten. Hij zali komen. Oké, voor mijn shop. Die was nou Daily Owens. Die was toe verkoop. Daily Owens poes, hoe verkoopt je die plek? Oh konjo. Wie even die owner was. Je laat ze konde aan. Je laat crayons nou zwaar. Je laat safa ons nou. Ik smaak eet kan. Ik smaak graag waar eet. Maar ik zie niet meer zaliki niet, man. Ik hou van mijn zaliki. Maar ik zal net bij die zali gaan kopen hier voor me. Kom ons eet. Kom ons eet. Let us eat. Kom ons eet. Ook belangrijk. Ook belangrijk. Jullie houden op. Wat ben je bij Als 25. Die hele ene. Ja, je nou niet. Hij 25. Ik moet nou jive eindelijk. Oh ja, like ik zal morgen hier komen. Yes, ja. Ja. Dank je man, dank je. Ik zal dit dan voor eens. Thank you. Jullie horen ons als 25 meter. Ik schat. Oh, die is daar nog. Check die lijn is stil, bro. Die lijn is. Wat churusa is stil is zo. Die lijn, dat was aan die lijn. ik ken nog niet afhouden. Kijk. Vraag eerst vragen ons mee, bro. Oké, dat is Tampa, dat is ik ken niet AMTC niet. Ik is dat TNO. So, hoe dat dan op man? Oh, die zijn klaar aan het vragen. Ik heb eigenlijk een kansje gehad. Oh, je hebt een kansje gehad met deze. Ja, men zo doen we hier. Awera maar niet hier. Never. Ja. Era? Lekker. Ja. Wat ben je aan het praten? Maar dit is al stil, jong. Ufia छोड़ पे आने को बराबर ओपा चल तो नहीं कर दिया ये नहीं सरान put these two in 3
Wat is het? $5 lang. Yeah. Like she must remind me that next time if she buys, I must express it. Yeah, thank you. It's a close to a piece, you saw. Don't take a fresh. I take that one, I'm. I can't get now, Chacha. Sit down now, Chacha. Sit down now, Chacha. Otro, nada, la plate. That's your plate. Eh? Oh, they're going to change. Baki. Laura Grande. Esse mês, sabe? Kijk eens, je kent ons man. Jullie moeten drone die man die zien. Drone die man die zien. Kom eens gaan eens toe. Die man zal je net die zien drone. Die hele goed is daar. Ik heb hem klaar met hem gaan bereiken. Toen kijk ik op. Nagipata after ka kanya. Kom eens gaan join toe mee, bra. Tijd is op, ik heb mij ook slim bokkels gaan krijgen. Kom, ik zet flash aan. Die massa poesplek. Flash. Jullie gaan flash aan. Ik zet me jongens ons check. Oh, morgen kijk jullie naar stil. Morgen ik werk hier zo. Ik is de hele dag met jelly. Morgen. Tomorrow, money. It's me and you. Together. Jullie zien die lijn. Het is kakstel nog. Het is kakstel, het is net ons. We gaan join toe. Ik moet zo gaan stappen. Zo stap ze. Louis. Nee, daar gaan stap. Ja, gaan stap. Ze maar taxshop. Ze maar iets tijd eraan. Wat koop je bij de taxshop? Hoeveel coins heb ik nog eens uit? Koop slim shit. Van ja. Het je denkt. Ik get die. Na. Out die watste man. Wat zei die man? Daar staat niet, brother. Like je ziet dat ik chala years no. Nou lekker white me. Altijd. Profeter. Bandulaintje. Ja, nee, ik ook like ik wil eerst dit. Wat ik ook niet uit mijn blokje gaan net.
Die is hoe ek in my blok en gaan, my bra. Ja, ek was voor die shops die hele dag. Die hele dag. Ai, hey gangsta. Kom ek kyk op hier. Kom ek kabazan op hier sendiki se ek. Porque dan nie geraak. Om my 5 cookies. Gee jy my 3 cheese. Hey man, als die phone gaat kraken, je zal mij betalen nou. Wacht, staan. Ja, staan, dan kijk ik mijn phone. Maak gewoon flash, kom. Maak flash. Oh, JJ is nice. Oh ja. Dat is nice. Nou man. Dat is ja, sharp ons ons check. Ja, man. So, ja, morgen ons is Sam. Ja, salut. Jullie gaan het toch nog van mij. Ik check was. Nou, die man is niet een flesje zo niet of wat. Die jongens ook om stamp naar die phone, bra. Ja, just 100 mee uitzien. Je hoeft niet te worry niet. Als ik je 100 was, zal ik voor helpen. 80 gaan maken. Oh, like ik zoek 5 cookies. Dan geef me net 4 cheese. Van ik het ook al. Dingen zoals gaan zoeken. Maar ik zal 4 cheese van deze dingen. Ja. Je moet hem in land geven. En dan tot hier Salut, Blake. Easy do now. Got that block squeaky? Dat zijn mensen. Easy do now. Want ik kom nou hier voor die drill. Hij doet wat ik ook gewoon tegen die blok ik ga. Ja, naast naam jou zitten. Dat is Sam. Je hoeft niet te worry niet. Nee, mensen. Ons check. Nee, we gaan eens toe. Bra, is dat kost gemaakt? Ja? Hé, kom we gaan eten eerst. Hey, my God is good oh. Eh? Oh, so it's oh nee, like die shan is like as a custom made thing, like je line zelf, dan gaan ze die mensen hoe je dat zoekt en zo aan. Tolam, je check Tolam's begraafplaats. Nou, als je van Voerman af helemaal afkomt. Dat is nou als je van, check je dat je klimmers van Voerman af heel afgaan tot bij die begraafplaats. Nou, dat is joiniki zo hier. Bij die freeway voor je Tolam 62 lijn. Ja, daar precies is voor. Like is 400. Like ik ken niet wat prijzen nou niet van ik heb het 3 jaar terug gekocht. Dus ja, zo is mijn forklift. Ik heb nog aan hier zwart en oranje in. Dus ja, nee, solid lanis. Nou, kom we gaan kassie toe. Ik ga kassie toe. Auw, veerouwens. Oh, draai kom om. Tjak. Verzet die mensen vast, J. En onze blok. En onze blok. Ik zeg mooie vrouw, mens. Babes. Hoe gaat het? Nga. Ik zeg, kom we gaan eens toe. Ik krijg het lekker aan mijn straat. Moet ik zo gaan of moet ik omgaan? Hoe moet ik gaan? Ik zeg, White. Hoe moet ik eens toe gaan? Hier zo. Oh, like je luistert mij ook hier, White. White, moet ik zo eens toe gaan of moet ik zo eens toe gaan? Oké, nou, ik ga zo eens toe. Weet je, dat zeg ik niet mee blok. Oh, Vera gangsters. Ja, nee, like dat is een lucht daar, man. Die mensen kan je niet mooi zien. Ja. Kabazan. Ergens moeg. Ik ken niet. Van ik heb die hele dag aan vloggen, bro. Ik heb ook die Instagram stories gaan uploaden. En dan ga ik dingen gaan maken. Zo ik ga drop die shanty voor jullie. Zoals ik ga landen die gym. Kom, we gaan kijken hier wat de poeskut is. Is een kat in mijn konstraat. Maar is baar katten. En die kat heeft eigenaars. Ik kan niet. Hey, die honden moet even uitkomen. Jay ook. Jay laat. Als die hond nog om springen. Oké, kom maar stap. Nee, maar tussen koop en ik heb cookies gekocht. Ik heb een paar chipsjes gekocht.
So, en het is een vrijdag, daar wil die mensen genieten en drinken en plakken. Hulle se dingen doen. Ik is op een zama. Amaga ik me vroeg se trakasendi. Oké, graag zeker. Maar moet niet denken, ik sta van niet. Ik sta van niet. Ik krijg het lekker op die lijn. Ik eet op tijd. Drink op tijd. Oké, ik neem niet op tijd. Verstaan je? Ik neem niet op tijd. Dat is nou die één blanda. I am not piping on time. But very soon we will start piping on time. Dat zal ook over time goed is wat ik neem. Laat ik zo zo pies laag. Maar heel op nee. Het zal na was als ik die sky kan gaan zoomen. Ik kan hem zoomen wat ik meen. En a different kind of way. Verstaan je? Jullie zal ik klikken wat ik meen niet. But one day you will understand wat ik ga zeggen. Ik smaak zo in die licht en wees as. Dus zoom ik wat jullie die licht. Kom ik zet gewoon mijn flash af. Oké, ik heb mijn flash afgezet. Jullie plan ik kon oor. Jullie plan ik oor. Wie goed is die? En die partijkie heeft ook. Oh, die heeft ook. Ah, het is een partijkie. Pay go ragai. Kedas para una sing no. Tidak ke pay ragai yo. Hachang u. Ouch ke ho cha dia ne sia turi pe singa auja. Ja, die dag wat jullie opbouw gepland wordt. Ja, nee, hoe kan het? Het is een tijdje die shoplift die niet doen. Wauw. Ja, ook is het zo. Iemand die krijgt, maar gewoon toen ik dat. Wat die geld dat zien die? Hoe nee dat coaching movie van mijn plan is met jij altijd nagerat niet like niet je plek in sama aggressief kopen niet elke koe aggressief kopen. Ora je arok ke krio ke mia. Ida egen James nee megaro op het patch kisa ding. Patch ding no mapo. Tu se soma die man zegt wat tu pan ik mijn patch klaar, kan ik zijn patch klaar. Ik heb 800 gehad. Je hebt 800 alles klaar gemaakt. En nou zei 800 dat ik in ga trekken voor mij. Ja, nee, dat ik in gaan trekken. Ja, dat is ook wel. Je was zo goed hoor. Ah, nada de por como chimia. Go to man, when I was in excellent Tunisia, Netherlands, Japan and Sweden. Ja, nee, Hey, check the it government came to South Africa, Palestine, Japan. Tien. So now good in Ranjuru. Kapan ako ko? No man. Tyler South Spears. Scotland, Brazil ako tan. Het neem maar gaat weer. Because Now go see 78. Maar hij was nog injured, nee? Maar die was Hoe deed hij spelen? this was Neymar speaking. Hoe komt het van de injury aan? Meer protected. Era go Hier hoe ik die pra. Hier hoe ik die. Wake up. Die wordt geheel van toe die game class hier. Hij paar minuten. Hoe die gespeeld? Hij die laatst FIFA gespeeld. Last World Cup gespeeld. Dus spelen moest nog. Maar nou, hij ziet daar artikel gevonden. maar nou wat die gespeeld heeft, hoe ze injury is, alright. Hij kan. Zo is dat volgende game Hij staan. kan, hij kan. Nee, dat zal hij volgende game staan. Oh, like Raul. Wat een goalkeeper heeft het aan Mexico. Hij heeft Hij like heeft nog tijd wat langer. Van Ivory Coast. Ik heb tijd dat niet Hoekom van Dijman wordt klaargezocht Maar van Arsenal? nee, die Arsenal te komen met over Arsenal City, Real Sugo City heeft gezegd, Ja, like onze City heeft gezegd, they might get it because it's the replacement of De Bruyne. City heeft Salom kan niet creëren. En City heeft geld. Maar Arsenal Ik weet het, misschien speelt De Bruyne in Arsenal Arsenal. deel kan niet. Ja, maar Arsenal heeft ook.
Arsenal is al die takadele. Net die ken hom is dat spandeer. Maar ik heb graag geld gehad. Ik heb 100 rand gehad. Toen moest ik zo hard 2.5 of iets gaan brengen. En hoe klop dit? De Arsenal. Ja, ook die 100 rand gehad. 2.3 rand. Hoeveel was het? Ons deed 5 rand, dan krijg je 2.5. Nee, ik heb wat ik gehad. Ik heb 100 rand gehad in iemand. Toen moest ik met 2.5 gaan. Ja, toen moest ik met 2.5. Nee, ik heb die op die app gehad. Die met iemand. Toen zei hij, als hij wil, ik kom een blok hier. Die blok ik een blok moet. Toen aan het hij kon Arsenal komen. Maar ik heb geweest PSG dat was. Ama, maar het zwaar gekregen. Ama, het zwaar gekregen. Ik heb tijd geen hij Maar PSG is maar jullie moet weer Wat is jouw Pacola? Pacola. PSG Maar toen Pacola aangekomen, toen was ik vanaf voor die defense. Maar funny whistle af. Maar funny whistle af. Arsenal is bij hem mooi. Maar Arsenal is bij hem mooi. Ama is bij hem mooi. Auro kere ame gabe. Wat is die O2? Toen kreeg je confidence, maar het net bij En toen zei ik maar Dembele gaat komen. Toen zei ik jullie die game gaat kijken. Ama Dembele was hier in die game. Ama hij was hier in die game. Kijk, jullie ja, kijk, Hij was hier. Wat ik zeg, die ons zei, Dembele die Dembele die ons gaat trekken en mire ne afgera ons control nia karoba na ka bagret hilma rob kita. Nee, maar die game, Dembele was niet daar. Dembele maar die was niet daar. Die was redelijk niet daar, die game. Oké, Oudsman. Hij denkt dat maar je moet ook wat jou never stop. En hij doet bij haar. Like the Dutch they win so Shalom. This was who CR and Ma solo they win ka spelen. Ora ke ya nyaro kami ya tile te kira waling ka koi tu. Like ek was ari. Nee, Nunes hard club. Nunes is anders geraakt. Ja maar like Nunes hier Maar zo hard Kama chau ma. As they Spain interview gekeken. Hij niet gezegd, ja, was het gisteren met Portugal natuurlijk. Het is de interview gezegd. scored 3 goals. I don't care. But I know that him, Mbappe also scored. Yeah, Die mensen compare bij het uit de ons. Maar kom ik zeg je één ding, Owen, Ronaldo is een paar hard werken als speler. En die andere is op social media, nee, media staan. Nee, hij staat. Messi se eerste hat-trick van die World Cup. Moet jy hat-trick en skop en jy wat aan Messi moet hy op die veld was. Nadat die man getrap het. Like wat hy nou Hij laat Wat ken ik dat die rest kunnen jij? Like that's what I say, man. Maar voor mij, Owens, Messi is God-given. He is a very Maar well voor mij player. die beste speler in die wereld. Ja, die beste speler in die wereld. Altijd veel bij moet zoeken, maar Owens. Maar voor mij is hij oud bij hardloop die maar voor mij is Ronaldo
Okay, langsung. Terapsi kere. Ah, kuya dia udah lipat semua. Udah, kan se kota ina baku kan. Ay, masakit marit, masakit korte. Oh. Jele record no. Tangit adalah no record kami, bro. Tangit adalah no record. Yo. Yes, my chummy. Oh, the man slept. Oma. Manye. Operator tayo kang imo. Mau maga? Oh my. Yeah, like but yeah man. Me say jele is funny man. Jele job pra. Jele zak yan ke da. Jele os mini triste ne. Understand? Jele ver pra every day. Lama ver pra das 3 months of job you can do this. Oh now you na ko ngia uma si sembrana. Cheswas na job ngia. Ay go ko mas ting. Jelo ni se. Oh ada lagi. Oh odige tim sama ni si. Mas yang kami orang lagi. Adi dan ne so garab wapka. Mas ni kudaran kini. Kalau ada obat kan.
Olha que mundo lá. Pega. Kom ons gaan eers. I want to see something. Is meer light. Leer light in die karre. Die kamer rijdt net karo toe. Kom ons gaan kyk iets. Ek het iets in die straat gebeur. Kom ek kyk eers my light. Die mensen met light gesteer. Oh, die phone is pap. Hij kan niet flashen. Hij is op 15%. Oh, hier is mijn light. Ik heb mijn light gekregen. Ik kan niet flashen. Maar ik zal wel de flash. We gaan kijken net. Als die pook nog daar ligt. Van die andere zal ik het gaan zien. Ik pook het daar zo. Misschien dat dat opgaat, ja. Hele, bra. Hele het hem gepook. Wacht, kom eens aan. Hele, bra. Ik heb hem ook een tijd gepook. Ook een tijd gevoeld.
Ja. Dag is om. Dag is op. Ek is klaar vir die dag. Wait man, wait. Ja, die dag wat die mensen voor mij discover, né? Om te zeggen, yo, Toshin is die warmste, oh. Toshin is die coolste, oh, hier beter. Nee, ik vind het smaak kak nou. I'm gonna take a shit. Shit. Kom ik charge mijn phone biggie, laat ik op wifi. Kom ik los chillen met mijn mensen. Ik denk onze tijd is op. Our jumbos is op. Ik denk, ik hoop die Queens moet nog dalen. Als die Queens niet dalen, dan ik die lijkt die zet gaat van in die kar. Stoel ze de oer, ai. Kraat ze de oeren. Eh? Oké, karum sa fabrica. Bra, kom ik heb die video gaan beginnen bij die shops nee. Ja, ik dan bij die shops gaan beginnen. Hey, ik poep ons. Ik zeg nou man, ons cross. We are crossing.